Touch Systems zijn we ervan overtuigd dat iedere klant zijn specifieke noden heeft. Daarom is ons kassasysteem ontwikkeld speciaal voor jou. Ben je geïnteresseerd in onze kassasystemen en ben je bereid om je zaak naar een hoger niveau te tillen? Neem dan zeker contact met ons op via info@touchsystems.be of neem een kijkje op onze website www.touchsystems.be. Wij helpen jou heel graag verder om jouw zaak naar een hoger niveau te tillen.